En dan nou, in het Omroep Friesland Binnenhoekje, het eerste mooie sprookje van Tjebe Hettinga. Het sprookje heet Pedo en de Wolf. Het is wel een beetje spannend, hè? Dus je moet je maatje en mij maar even bij hebben. Hier is Tjebe Hettinga en Pedo en de Wolf. En dan zal ik nou voor deze lieve mensen in de studio een heel spannend sprookje voorlezen. Mama, Omke Tjebe. Ja, wat is er dan? Maar net te spannend. Net te spannend, want dan kan ik mijn mieltje net ophouden. Nee, Mimi vind ik eng, Mimi, Nou, hou eens te schreeuwen, nou, sa. Ik lees een spannend sprookje voor. En er is het maar uit. Ben er nog meer bij, niet wat ze willen. Ja, Omke Tjebe. Sa. Nou, dan ben je net nou maar het spannende sprookje. Pedo rond terug het zusterbos. Hij begon zijn stadig onmalwer te worden. En ik kreeg hij honger, want hij hier al een weekje niet te gaan. Hij hier al het goud wat er bij hem droeg poljaan wollen, voor een lekker stukje suikerballen. Maar hij hier geen goud bij hem dus. Maar hij hier wil een tjoen der zaapkop en nekken. Hij luts om het apenstutje en het apenskiet hem op hollen. Toen kwam het vogeltje. Ja, bentjes, ik een tjoender spoegeltje, maar je witte tjoender spoegeltjes. En aapjes kennen het goed met elkaar. En ze knalden in witte wolkjes uit elkaar. Toen kwam de wolf efter een beenboy. Pedo werd kel en raap. Een wolf, een wolf. Maar de wolf zei: oh, ik zou die niet wonen, maar mij, kom maar bij mij de bami. En het jonkje Pedo, die bij de wolf in de bos kwenjen. En de wolf liep nog lang en ongelukkig.